Goedenavond beste kijkers en welkom bij dit kerstconcert op RTV Scheldemond. Vorig jaar waren wij ook in deze prachtige Sint-Baafskerk hier in Aardenburg om u een eerste primeurconcert te geven. Dit is de tweede versie daarvan en hopelijk is deze beter. En zult u ook van deze genieten. Het eerste stuk, wat ik zometeen zal spelen, is een stuk van Bach. Nun kommt den Heiden Heiland, BWV 659. Een prachtig stukje met als uitkomende stem een 8-voets en een 4-voets fluit en een tremulant.
Hierna gaan we beginnen met het eerste lied van vanavond. En dat is Komt verwondert u hier mensen. Ik denk wel het Nederlandse kerstlied waar dat veel kerkdiensten op eerste kerstdag en op kerstavond mee beginnen. En ik speel dit lied dan ook alsof ik zou spelen voor deze prachtige kerk als hij helemaal vol zou zitten op een kerstochtend. Dus je moet je inbeelden 1800 tot misschien zelfs wel 2000 man in deze kerk die allemaal uit volle borst boven dit orgel uit proberen te komen. Het tweede vers zal echter wat meer verstild zijn, ook omdat de tekst zich daarvoor leent, waarna wij weer op zullen bouwen naar een derde vers. Ik hoop dat u ervan zult genieten. En het volgende lied wat ik voor u wil spelen is Komt allen tezamen of O Come All Ye Faithful in het Engels. Ik zal daar een paar versen van spelen. Het zullen sommige zachtere versen zijn en sommige versen wederom weer wat luider als dat ik ze speel voor een volle kerk op kerstochtend. En ik zal de bewerking spelen van Sir David Wilcox, die ook altijd gezongen wordt en gespeeld wordt voor King's College Choir in Cambridge.
Het volgende stuk dat ik voor u ga spelen is een lied genaamd Op U mijn heiland blijf ik hopen. En hiermee nemen we eigenlijk een stap terug in de tijd naar de adventstijd. En hoewel het een kerstconcert is, heb ik toch besloten om het in dit programma te zetten, omdat ik het een te mooi lied vind om niet te spelen voor u deze kerstmis. Ik hoop dat u ervan zult genieten.
In dit eerste feestelijke deel van dit concert zal ik voor u een beroemd kerstlied spelen. Het is Hoor de engelen zingen de eer, alle 3 de verzen van de Brit Sir David Wilcox, met ook dat prachtige, diskante laatste vers. En in het tweede deel staan wij stil bij het overlijden van mijn co-presentator en vrijwilliger voor RTV Scheldemond, Jan Rubbens. Jan was volgens velen het boegbeeld van RTV Scheldemond. En hij heeft mij ook betrokken om voor de RTV dus van de zomer de serie De Orgels van Zeeland op te nemen. Helaas, in de week dat de laatste aflevering van De Orgels van Zeeland op de televisie te zien was, is Jan overleden. In de laatste week van september van dit jaar. Jan was een vrijwilliger bij RTV Scheldemond, maar ook een groot liefhebber van religieuze muziek en orgelmuziek. Hij heeft ook jaren gezongen in de kantorij van de Basiliek in Hulst. Dit was ook een van de redenen waarom dat ik samen met Jan De Orgels van Zeeland ben gaan doen. Een van de kerken waar dat we tijdens de serie niet naartoe zijn geweest, maar wel vorig jaar voor een kerstconcert, was hier in de Sint-Baafskerk in Aardenburg. We hebben toen met Jan een prachtige avond beleefd tijdens het opnemen van dat concert. En dat is ook de reden waarom dat we hier een jaar na dato weer terug zijn gekeerd. Om met dit concert ook een beetje Jan te herdenken. En wat hij graag deed, namelijk dingen vieren. Jan was, zoals zijn rouwkaart stelde, levensgenieter. En dat heb ik ook altijd mogen ervaren in de tijd dat ik met hem samen voor de RTV opnames maakte en hij mijn co-presentator was. Zijn enthousiasme zal ik nooit vergeten en ik denk de andere vrijwilligers van Radio Televisie Scheldemond ook niet. Ter ere van Jan hebben we in het concert speciaal een paar stukken extra opgenomen. Het eerste stuk is een lied
In the Bleak Midwinter. Ik denk dat de meesten van u het wel zullen kennen. Het komt origineel uit Engeland en het is een kerstlied. En het is heel verstild. En we zullen dan ook zeker niet het volle orgel gebruiken voor dit lied. Het is heel rustig, heel verstild. En het is een van de liederen die Jan prachtig gevonden zou hebben. Het laatste stuk op het programma zal zijn Silent Night, oftewel de Engelse vertaling van Stille Nacht, Heilige Nacht. Ik zal het orgel bespelen en de zang zal verzorgd worden door sopraan Jenny van der Welle van Elderen. Ik hoop dat u van zal genieten en ik wens u vanuit deze positie een prettig kerstfeest en een gelukkig nieuwjaar.